Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel je eens even kort voor. Goedenavond, ik ben Roger Chapin en ik ga dit jaar deelnemen aan Alpe d'Huez. Alpe d'Huez, even voor de kijker en luisteraar die nog niet precies weet wat Alpe d'Huez is. Is eigenlijk een heuveltje oplopen voor het kankerfonds. Een heuveltje. Ja, een heuveltje. Ja, een heuveltje, zegt hij. Roger Chapin, sowieso een aparte naam. Waar komt Chapin vandaan? Klinkt een beetje Frans, hè? Ja, het is een Franse naam. En oorspronkelijk heeft iemand ooit van de familie het nagezocht. En dan komen we in eerste instantie uit in België en uiteindelijk in Zuid-Frankrijk. Aha, een beetje Belgique. Oké. Ja. Roger, even terug naar zeg maar jouw jeugd. Hè? Vertel, je wordt geboren en toen al meteen eigenlijk complicaties. Hè? Ja, ik ben geboren met astma. Dus ik ben sowieso iets te vroeg geboren volgens de doktoren. Dus ik heb mijn eerste tijd in de couveuse geleefd. Toen helaas wel thuisgekomen, maar bleek dus dat ik astma had. Waardoor natuurlijk mijn kinderjaren best beperkt waren. Want ik was meer in het ziekenhuis dan buiten het ziekenhuis. Natuurlijk ook heel vroeg begonnen met bepaalde medicaties. En eentje daarvan was helaas prednison. Wacht even, hoe oud was jij toen jij al aan de prednison moest dan? 11, 12 jaar. Oeh, dat is heftig. Ja. Dat is vrij heftig, want ja, dan gebeurt er iets wat je eigenlijk liever niet wil op die jonge leeftijd, hè? Nee, ja, je wordt de keuze werd mijn ouders gegeven van wat wil je. Een smal kind wat continu weer in het ziekenhuis ligt, of een iets breder kind die tenminste wel kan leven. En ja, toen was de keuze vrij snel gemaakt. Mijn ouders wouden natuurlijk dat ik toch wel een leuke jeugd zou hebben en dat ik in ieder geval kon leven. En dat is op zich ook wel gelukt. Want het waren niet alleen astma-aanvallen. Hè? De longontsteking, was dat een verschijnsel wat daar automatisch bij hoorde? Omdat je niet durfde door te hoesten? Ik noem maar even iets. Ja, de longontstekingen kwamen eigenlijk altijd naar aanleiding van een allergische reactie op dergelijke. Het was bij mij zo, of ik had uitslag op mijn armen en benen, of ik had dus inderdaad iets met astma of een longontsteking. Dus dat wisselde zich eigenlijk af. Ja, en nou moet ik wel zeggen, je hebt me een klein beetje gestuurd. Hè? Je hebt toch leuke momenten met je ouders ook gehad. Hè? Zoals, nou vertel. Tot je 18e levensjaar, zeg maar. Ja, ik heb eigenlijk altijd bij de carnavalsvereniging gezeten in Hulsberg. Wie heet je die? De Beumerwalders. De Beumerwalders, ja, dat klinkt een beetje naar Beumerwald. Ja, ze drinken daar ook best wel Beumerwalds bitter af en toe. Maar ja, daar was ik toen te jong voor. Sorry, ik moet Nederlands praten. Beumerwalder bitter, nooit van gehoord. Zou wel een of andere kruidenbitter zijn? Ja. Was die goed voor astma trouwens, of niet? Ik zou het niet weten. Ik mocht het niet proberen toen. Oké, vertel verder. Ja, ik heb daar eigenlijk altijd eerst in de jeugdraad gezeten. Toen bleek dat ik toch wel iets van met presenteren kon doen. Dus toen mocht ik al op vrij jonge leeftijd de jeugdzittingen presenteren. Mm-hmm. Eerst met z'n tweeën en daarna helemaal alleen. Toen ben ik eigenlijk een beetje jeugdspreekstalmeester geworden, omdat je op een gegeven ogenblik te oud wordt voor de jeugdraad. Mm-hmm. En dan uiteindelijk ben ik gestopt toen ik 21 was. Daarbij was mijn vader voetbaltrainer in best veel Limburgse clubs. En ja, regelmatig werden we daar kampioen. En daar heb ik altijd fijn mee mogen feesten. In Hulsberg? In Hulsberg zijn we jeugdkampioen geworden. Ja, dan een hele baan, Welte en Doenrade, als ik het... heeft hij dan met de seniorenkampioenschappen. En dat was Lou Chapin, hè, voor het geval dat u denkt, wie was die vader van Roger? Ja. Katarina en The Waves. Walking on Sunshine. Je had deze plaat onder andere uitgekozen, hè, Roger? Eye of the Tiger hoorden we er straks ook. Wat heb je met die twee plaatjes? Eye of the Tiger natuurlijk, de kracht, hè? Ja, op het moment als ik tijdens het trainen of dergelijke wat moeilijk zit, dan automatisch Eye of the Tiger. Dan, net zoals in de film, wil je de trap oplopen. Dan krijg je wat extra kracht. En Walking on Sunshine is eigenlijk voor de kleine momenten dat het even wat moeilijker is.
Of dat je wat somber in ziet, dat je bang bent dat je het niet gaat redden. Dan draai ik die, dan word ik wat vrolijker en dan loopt het wat makkelijker. Hij tilt het nu natuurlijk al een behoorlijke tip van die sluier op. Maar dat hadden we al gedaan, hè, omdat hij mee gaat doen aan Alpe d'Huez. Maar we gaan even naar het moment dat je wat ouder werd. Hè, en dat je na je 18e goed kon leven met astma. En vervolgens in de horeca komt te werken. Hè. Ja. En wat gebeurde er toen? Ja, horecawerk zijn is voor de, zeg maar, als je ook prednison gebruikt, niet zo handig. Want eigenlijk iedere prednisonkuur kom je ongeveer een 10 kilo bij. Als je dan ook nog in de horeca werkt met onregelmatigheid en dergelijke. En natuurlijk ook proeven aan de dingen die je... Zelf als kok ga je ook nog extra proeven. Dus dan wordt die 10 kilo wordt gauw 12 tot 14 kilo. Ja. En dan gaan er toch maar altijd 6 of 7 van af. De rest blijft helaas hangen. Waardoor je dus qua gewicht steeds meer gaat toenemen. Mm-hmm. Oké, en dan zijn we aangekomen in 2006. En toen gebeurde iets, hè? Ja, 2006 kregen we allemaal, of heel Nederland kreeg ineens te maken met Alpe d'Huez. Er werd een uitzending op SBS 6, meende ik dat toen was, gezonden. En toen zagen wij mensen die een berg op gaan lopen voor het kankerfonds. En ja, dat vonden mam en ik toen heel interessant. En we hebben dus eigenlijk daar toen echt de hele dag naar zitten kijken. Ja, maar jij ging vroeger ook veel op vakantie in de Ardèche, hè, in het zuiden van Frankrijk. En ja, eigenlijk droomde je naar aanleiding van die uitzending dat je dat eens ooit zou kunnen doen, hè, die Alpe d'Huez. Ja, ik heb daar eigenlijk vroeger in mijn jeugdjaren zijn wij daar best veel geweest. Wij zijn die berg toen ook wel eens een keer opgereden en ook wel een stukje opgelopen. Maar ja, die bergen daar in het zuiden zijn toch best mooi. En ja, ik heb toen eens een keer in het begin meteen al gezegd van als ik ooit het lichamelijk aan zou kunnen, dan wil ik hem graag lopen. Maar we hebben het dan natuurlijk over de Alpe d'Huez. Ja, Alpe d'Huez. Ja. De Alpe d'Huez, ja, die ze nu Alpe d'Huez noemen. Waar komt dat trouwens vandaan, Alpe d'Huez? Enig idee? De fietsers moeten hem eigenlijk 6 keer op proberen te gaan. En van daaruit was het Alpe d'Huez. Kijk, we weten het natuurlijk allemaal, maar we wilden het even van Roger zelf weten. Roger Chapin, dames en heren. Dan krijg je op een gegeven moment slecht nieuws. Het gaat slecht met je moeder. En vervolgens beloof jij haar iets en gebeurt er het een en ander met jouw lichaam, zeg maar. Hè? Ja. Vertel. Inderdaad, ongeveer 7,5 jaar tot 8 jaar geleden kregen wij het slechte nieuws dat mam kanker had. Mm-hmm. Er was weer een uitzending van Alpe d'Huez. Ik heb die toen thuis gekeken. Mijn moeder heeft hem bij haar thuis gekeken. En ik heb toen eigenlijk toch wel telefonisch contact gehad. En toen heb ik de eerste keer echt de belofte gemaakt van mam, als ik ooit zal afvallen en dat ik weer fatsoenlijk kan bewegen, dan ga ik hem oplopen. En die belofte wil ik dit jaar gaan waarmaken. Ja, we moeten toch even een verwijzing maken naar het plaatje wat we daarnet draaiden van Danny Vera, Rollercoaster. Je hebt die plaat uitgekozen natuurlijk omdat het en met het overlijden van je moeder te maken heeft, maar ook omdat het jou op de een of andere manier kracht geeft, hè? Ja, door het nummer eigenlijk omdat mijn moeder het zo mooi vond, haal ik daar ook de kracht uit. En eigenlijk de tekst klopt. Het leven van mij is een rollercoaster geweest en vooral de laatste jaren. Ja, veel mensen zitten in een rollercoaster en vooral na het corona gebeuren. Maar goed, dat terzijde. Je moeder komt te overlijden. Hè? En jij had haar beloofd die Alpe d'Huez te gaan lopen. Hè? Wat ben je toen gaan doen? Een ingrijpende operatie, hè? Ja, na 3 keer afgewezen te zijn, mocht ik eindelijk gaan voor de gastric bypass. Ja, het is een vrij ingrijpende operatie. Even voor de duidelijkheid, dames en heren. Hoeveel woog jij toen? Op het hoogste moment was het 208 kilo. 208 kilo. En kijk eens wat nu hier zit. Hè. Het is nog een stevige vent, hè. Maar ja goed, dat mag natuurlijk. Maar je hebt er meer dan 100 kilo vanaf nu, hè?
Ja, 115 om precies te zijn. De laatste keer dat ik me nou gewogen heb, weegde ik 93 kilo. Oh, 2 kilo er vanaf. Ga zo door. Ja, maar die 2 kilo probeer ik uiteindelijk weer met spieren terug te krijgen. Kijk, je hebt dus die gastric bypass laten doen. Dat ging niet over rozen. Hè? Vertel dat ook even voor mensen die daaraan denken. Want er zijn mensen die krijgen complicaties. Heb jij ook gehad, hè? Ja, 1,5 jaar nadat ik de operatie heb gehad... was ik al rond 80, 85 kilo kwijt. Heb ik helaas een darmhernia gehad. Doordat je zoveel afvalt, op een toch wel korte termijn... heb je kans dat je dus gaatjes krijgt in de buikwand... waardoor de darmen daarin glippen. En dat noemen ze dan een darmhernia. Kijk, en dan komen we langzaam bij Alpe d'Huez. Je schreef je in voor 2026, hè? Ja, dat is niet helemaal soepel gegaan. Je krijgt de grote inschrijfdag. Daar heb ik me geprobeerd in te schrijven, maar dat lukte op een of andere manier niet. Hij deed dat heel slim met 4 vrijwilligers van het GOC Parkstad. En vertel even de link naar GOC Parkstad. Ja, ik ben vrijwilliger bij GOC Parkstad. Mag daar op dit moment penningmeester en secretaris zijn en evenementencoördinator. En wij hadden eigenlijk die dag een evenement gepland waar we naartoe moesten. En wij zijn 's morgens met 5 man bij elkaar gaan zitten om te zorgen dat ik in ieder geval ingeschreven kon worden. En dat kwam omdat er alsnog 500 extra plaatsen bij kwamen. Hè? Ja, omdat de eerste keer niet lukte, heb ik meteen een mail gestuurd waar ik mijn verhaal heb gedaan. Toen kregen we, ik en nog meerdere anderen natuurlijk... kregen een mailtje dat er een extra inschrijfmoment zou komen... voor 500 mensen die dan 's middags om 12 uur mogen starten. Is dat nou naar aanleiding van jouw mailtje geweest? Want, ik weet het niet. Ik denk stiekem wel, maar ik denk dat wel meerdere mensen dat mailtje gestuurd hebben... en dat ze toen hebben gedacht dat ze toch 500 mensen... in de middaguren extra kunnen laten lopen en fietsen... omdat het dan wat rustiger is op het werk. Ja, want het gaat dus plaatsvinden op 4 juni... en wel om 12 uur daar in Frankrijk. Maar het begint dan serieus te worden... en je moet niet alleen zorgen voor materiaal en conditie... maar je moet ook geld ophalen voor, laat maar zeggen, het KWF. Hè? Ja. En zegt José, dat is toch lastiger dan verwacht. Vertel, hoe heb je dat aangepakt? Hoe ging je dat doen? Nou, ik dacht zelf dat dat wel makkelijk was. Omdat, het is toch wel zo'n belangrijk fonds, vind ik. Vooral na het overlijden van een aantal mensen die ik kan. En ik ben toen eigenlijk in eerste instantie gewoon alleen begonnen... met de actiesite wat je krijgt via de inschrijving. Opgeven is geen optie.nl. Alleen, dan merk je dat je in de naaste familie gaat jou sponsoren. De vrienden, de collega's van je vader en eigen collega's. Ja, en dan kom je op een punt dat je denkt van... ik ga het niet redden. Ja. Dus dan ga je acties bedenken. En die acties, daar ben ik nou mee begonnen. Ik ga bijvoorbeeld bidons verkopen. Ik ben engeltjes met namen aan het verkopen. Daar zit dan een theelichtje bij. Die neem ik dan ook mee naar Alpe d'Huez. Die worden daar op de berg gezet. En na afloop ga ik ze terughalen. En dan krijgen de mensen hem ook zelf thuis te staan. Ik hou ze even in beeld. De bidon van Roger Chapin. De deelname aan de Alpe d'Huez. Daarnaast nog een luxueuzere bidon. Hè. Kijk eens aan, ook mooi. In een beetje aluminiumachtig verhaal. Dit is plastic. En natuurlijk het bandje. Verkoop je die dingen ook? Ja, die kosten €2 en die gaat dan volledig naar Alpe d'Huez. Als nou mensen zijn, want er komt eigenlijk nog veel meer... maar als er nou mensen zijn van... ik wil die Roger wel even gaan steunen... hoe kunnen ze dat doen? De site opgeven is geen optie.nl. Typ daar mijn achternaam in, Chapin, CHAPPIN. En dan kun je meteen op mijn site komen... en daar kan gedoneerd worden. Dubbele P? Ja. CHPPIN. Dus bij de website, noem hem nog even. Opgeven is geen optie. Nou, dat is één. Nou zeggen de mensen van ik heb geen computer, ik wil toch doneren. Wat moeten ze dan doen? Gewoon even kijken, waar kan ik Roger Chapin vinden... en even in contact met je treden. Dat kan ook, maar ze kunnen bijvoorbeeld morgen naar de markt komen in Hoensbroek. Daar staan wij met GOC en daar heb ik dus een eigen standje ook, speciaal voor dit.
En anders zijn ze van harte welkom bij ons op het GOC, want daar ben ik 3 keer in de week. GOC Parkstad, vertel daar ook nog even kort iets over. Want ik zou me kunnen voorstellen dat er mensen zijn die ook niet weten wat dat is. En ook dat de oprichters van GOC, vertel dat ook even. Ja, GOC Parkstad is een geuniformeerd ontmoetingscentrum. Parkstad is eigenlijk voor alle geuniformeerden in Nederland mogen zijn bij ons van harte welkom. Daar kunnen mensen dus gezellig even een kop koffie komen drinken. En eventueel ook hun gesprek doen als ze daar interesse in hebben. Natuurlijk zijn wij niet alleen voor geuniformeerden open. Als mensen die ons een warm hart toedragen, zijn die ook van harte welkom. Wij zitten op de Berenbosweg 1A. Vroeger was dat de tennisbanen. Een van de oprichters was Ariane Heuts, de vrouw van Piet Heuts. Ik heb daar met Piet al een paar keer over gepraat. En als Ariane eigenlijk niet zo had doorgezet, dan was het GOC nooit zo groot geweest als wat het nu is. En ik als eigenlijk de rechterhand van Piet probeer dus ook eigenlijk de werkwijze van Ariane terug te krijgen en ook in te zetten dat het ook zo groot blijft. Nou, je zegt ook dat je verschillende verhalen hoort van mensen daar bij dat GOC Parkstad, wat je aan het denken zet. En ja, je noemt eigenlijk een Engelse term, hidden disabilities. Verborgen beperkingen waar je eigenlijk als buitenstaander geen rekening mee houdt. Hè? Dat klopt. Hoe ervaar je dat? De hidden disabilities, dat is eigenlijk een verborgen gebreken aan mensen, zoals ze het netjes zeggen. En het kan zijn bijvoorbeeld een PTSS-mensen of mensen die met persoonlijkheidsstoornissen lopen of dergelijke, die gebeurd zijn door een trauma bijvoorbeeld. We verwijzen dan meteen even naar Marcel Mullering, die vorig jaar bij mij in de uitzending is geweest, die met zijn hulphond in 30 dagen van Kerkrade naar Den Helder is gelopen. Hè? En onder andere, hij is ook de drijfveer geweest waarom dat jij zegt van, nou, als hem dat lukt, dan moet mij dat ook lukken. Hè? Ja, ik hoop dat het mij zo gaat lukken. Maar hij is inderdaad een drijfveer geweest door de inzet wat hij en Pink, de hond natuurlijk ook. Heb ik gedacht van het moet voor mij ook gewoon haalbaar zijn. Proef maar op karakter. Roger, waarom heb je voor die plaat gekozen? Puur alleen voor het refrein. Door dit refrein heb ik eigenlijk door hele zware momenten in de training de kracht gekregen om door te gaan. En ik heb altijd gezegd, ik kom die berg op, al is het op mijn knieën, dus op karakter. Ja, en je hebt de artiesten gevraagd of je het refrein mocht gebruiken voor het doeleinde te halen. En je mocht het, hè? Dus je hebt het die twee gevraagd van Proef maar. Wie schön is dat? Hoe mooi is dat? Wij gaan even naar afgelopen zondag, want jij moest naar Papendal, hè? Ja, ik dacht, we kregen de uitnodiging van Al op de 6 om naar Papendal te komen, naar de kick-off. En dat is toch het huis van Team NL. En dat moet ik zeggen, dat was best indrukwekkend. Hoeveel mensen waren daar? Bijna 1700 mensen die op dat moment daar aanwezig waren. Dat zijn natuurlijk nooit alle deelnemers. Dat zijn mensen die gewoon er naartoe gegaan zijn om die kick-off mee te maken. Nee, dat zijn allemaal deelnemers geweest. Ah, oké. 1600 uit Nederland. Ja, we zijn met 5.500 deelnemers die dag. En iedereen moet zijn wedstrijduniform ophalen. Het is eigenlijk dan een t-shirt en een broek. Sommige mensen hadden dan ook nog jasjes erbij. Je kon dan nog andere materialen kopen. Plus we krijgen daar een uitleg waar je nog allemaal mee moet regelen, aan moet denken als je dan naartoe gaat. Ja, een stukje voorbereiding natuurlijk. Want de Alpe d'Huez, daar kan het spoken qua weer, hè? Ja, ze zeggen wel eens, in boog 1 kan het de zon schijnen en in de boog 3 kan het huilen van de regen. Het zijn toch 21 bochten. Het zijn 12,8 kilometer bergop. En uiteindelijk haal je dus 3,1 hoogtemeters. Ja, ik kan je vertellen, in de Alpen, ik ben daar ook wel vaker geweest. En in de Alpen, daar kun je het meemaken dat je op 3 dagen 3 verschillende weertypes hebt. Of op een dag zelfs. Je hebt de zomer, de lente, de herfst en de winter kan daar op tijd van 1 dag. En vooral in die hoogteverschillen kan dat daar voorkomen. Hoe bereid jij je nou erop voor om uiteindelijk dat doel te gaan halen? Ik ben begonnen eigenlijk in de sportschool. Voor mij, vooral in mijn afgelopen jaren was de sportschool voor mij taboe.
ging ik eigenlijk nooit naartoe. Ja, dan begin je eigenlijk met op de loopband. En ja, uiteindelijk merk je toch dat de loopband gaat wat beter. En dan ga je proberen buiten te lopen. Al moet ik zeggen dat ik het heel erg moeilijk vind om nog steeds buiten te lopen in de regen. Kan ik me voorstellen met die trottoirs die allemaal scheef liggen. Maar goed, dat terzijde. Ja, ik probeer voornamelijk op de asfalt te lopen. Dat is iets makkelijker. Ik ben ook natuurlijk off-road gegaan in de bosgedeelte. Voornamelijk bij het GOC achterom. Loopt een mooi bosstuk. Maar dat beperkt mij toch wel in het lopen. En heb daarna ook wat meer hersteltijd nodig. Dus wij trainen voornamelijk op dit moment op de openbare weg. Dus je hebt nog 3 weken, hè, zullen we maar zeggen. Ja. Dan moet je nog flink aan de bak, hè, joh. Ja, helaas wel. Maar ik moet zeggen, ik zit nu rond de 8-9 kilometer. Oh, netjes. Dus ik moet er nog 3. Alleen, ja, ik moet er dadelijk 12,8 omhoog. En er zijn ook wel wat plattere stukken bij. Maar het gemiddelde stijgingspercentage is toch tussen de 7 en 8%. Dan hoop je dat het niet al te warm is, want dan krijg je nog een extra handicap, hè? Ja, en dat is sowieso de warmte is een handicap, de kou ook. We hebben van die mooie bidons wat we vullen met water natuurlijk. Ik laat ze nog even zien, hè? Want dan zal hij er daar wel genoeg van bij zich hebben om zijn behoefte aan vochtigheid bij te houden, hè? Ja. In iedere bocht staat ook gelukkig bevoorrading waar wij gratis mogen bijvullen. Voor mij is het wel een uitdaging nog extra. Want ja, door mijn gastric bypass en dan de darmhernia en darmperforatie wat ik heb gehad, gaat het bij mij het eten op dit moment heel moeilijk. Voornamelijk als ik beweeg of veel praat tussendoor, dan gaat het eten en drinken heel moeilijk. Ja, dus dan is het dus sowieso al je mond houden als je aan het lopen bent. En take it easy, zou ik zeggen. Ja, gelukkig kan ik praten tijdens het lopen. Maar zo gauw als ik iets wil eten en drinken, moet ik echt gaan stilstaan aan de zijkant en even mijn rust nemen. Waarom moeten de mensen jou steunen? Waarom moeten ze mij steunen? Ze moeten eigenlijk het kankerfonds steunen. En, precies, dat wilde ik horen, jongen. Ja, kijk, mijzelf steun is gewoon een klopje op mijn schouder van je doet het goed of dergelijke. Ja, dat is ook wel een bedrag waard, hè, van toppie wat jij tot nu toe hebt gedaan. Hè, 115 kilo ervan af, hè, laten we maar zeggen. Ja. En nog steeds verder op de weg om nog meer af te vallen, om uiteindelijk die doelstelling daar bij Alpe d'Huez te halen. Ja, ik kan jou alleen maar bedanken voor de komst naar de studio en succes wensen en hopen dat je veel binnenhaalt. Noem nog 1 keer die website en precies jouw naam, zodat de mensen ook precies op het juiste plek kunnen doneren. Opgeven is geen optie.nl en dan even bij de deelnemer intoetsen Chapin, CHAPPIN en dan kom je op mijn eigen site. José, ik zou zeggen succes en laat tegen die tijd maar weten of je het gered hebt, hè? Ik zal zeker zorgen dat jullie iets ervan me horen. En ik wil jou hartelijk danken dat ik hier mag zijn vandaag. Bedankt voor de komst naar de studio en adieu, wa. Adieu.